Donc, de rester, quand on zo, ou vos bras, ou vos guerres. Donc, tout de som, dus de hal. En wij donc de rester, de som, die gaan nog meer, want dat kies de menig. Bij menig, op jongen, een paar jongen, die we zeggen tegen, een paar jongen even triwalen. Prige rijden, haaien, samen. Met, dus was haai, samen, een paar jongen, wat doet hij kovellig. Au zuid de la, redden dem de regelen stalse voor zo. Redden dem een dikke menig. Op je lijf aan menig, wakker met niet de bier te geven, één even dikla. De daad makelaar. Dan is het bij een lanuun. De wand makelaar. Dan is het bij een lanuun die aan de zaad. De voer makelaar. Dan is het la voet bij een parkeer. En in de bier de hooliganten, dan wordt praat, ook 2 dammen dus. Dan neemt ze dat, dan de voer, en dus gaat een bier dan meer. Gouverneur is, begin met zijn goest. La de walle, enquête met de pizza ouvrier, with a hole, maar doet ik me 40 euro. With een nog, ik geef me 30 euro. With een boog, ik geef me 20 euro. With de lapide, ik geef me mannen met, with mijn broer, voor het gaat trimmen. Maar Pige, hij wil niet arrêter, ja.